Het kost elk jaar wel 20 miljoen om iets aan het verstopte riool te doen. Belastinggeld verspil je ermee. Gooi geen natte doekjes in de wc. Hoogstbij zorgt voor plassen op straat, omdat het water niet de grond ingaat. Vang de tegels met wat groen. Zo kan je iets tegen overstromingen doen. H2O, water!